Over 2 weken komt de consumer preview van Windows 8 uit. Onder meer developers kijken reikhalzend uit naar deze nieuwe testversie. Op de Techdays in Den Haag spraken we kort met 2 experts van Microsoft over de Windows Runtime en de ontwikkeling van Metro-applicaties. Kun je kort uitleggen wat de Windows Runtime inhoudt? Jazeker, dus de Windows Runtime is een nieuwe API in Windows 8 en later die toelaat om uit verschillende languages zoals JavaScript en HTML5, C#, Visual Basic met .NET en C++, eigenlijk alle Windows API's aan te spreken. En dan om eigenlijk touch-based, touch-centric, snelle applicaties te gaan maken in feite. Maar die is dus alleen voor Metro-applicaties? Ja, inderdaad. Windows Runtime is de API voor Metro-style applications. Oké, en wat is dan de toekomst van de Win32 runtime als jullie al een nieuwe speciale runtime hebben voor Metro-applicaties? Dus de Win32 blijft ondersteund om bestaande applicaties te laten draaien in cluster desktop mode. Win32 wordt nog steeds ondersteund door .NET Framework, C++, alle klassieke tools. En dus je kan daar nog steeds applicaties mee maken. Windows Runtime is dan de nieuwe API die eigenlijk vooruitdenkend is en dan vooral zaken toegankelijk maakt die op klassieke of nieuwe tablet devices beschikbaar zijn en dergelijke. Nu beloven jullie dat applicaties die met de Windows Runtime worden gemaakt, dat die ook in toekomstige Windows versies blijven werken. Hoe kunnen jullie dat garanderen? Dus het systeem is gebaseerd op interfaces, een interface-based systeem. Dus dat houdt in dat alle objecten die je eigenlijk aanmaakt in de Windows Runtime, die kunnen over tijd meer interfaces verkrijgen, dus eigenlijk meer capaciteiten bekrijgen. En momenteel in feite hebben we dus de basisset en dan die kan later uitgroeien. Dus eigenlijk applicaties die je maakt met Windows 8 en de bestaande interfaces en classes blijven gewoon verder draaien omdat diezelfde interfaces beschikbaar blijven. Nu is veel gehoorde kritiek ook wel dat HTML, CSS en JavaScript niet zijn ontworpen om desktop applicaties aan te sturen. Deel je die kritiek? Dus HTML5 en dergelijke zijn serieus aan het groeien op basis van de mogelijkheden die ze aanbieden. Dus je ziet eigenlijk nu bijvoorbeeld zaken zoals het Canvas Control, Video Control, WebSocket API's. Dus eigenlijk het webplatform industry-wide is eigenlijk serieus aan het uitgroeien eigenlijk om meer en meer mogelijkheden te krijgen. Dus wat betreft een presentatielaag, een programmeerlaag, wordt het meer robuust en meer bruikbaar voor dergelijke applicaties. En dat is waar Windows 8 op inspeelt. Maar natuurlijk is HTML oorspronkelijk tot stand gekomen als taal voor statische pagina's. Hebben jullie daar nog last van bij het gebruik van HTML in Windows 8? Dus we hebben alle soorten user interface technologieën zoals data binding, die dus toelaat om die HTML-controls in feite te gaan binden met view-modellen. En dus daar wordt eigenlijk de barrière tussen statische HTML en nu een meer dynamische wereld in feite gemaakt, of in feite opgeheven. Dus nu krijgen we meer die mogelijkheden en dat is dus effectief wat WinJS, de Windows Runtime Support voor JavaScript doet, is API's aanbieden om uw HTML meer dynamisch en dergelijke te maken. Ontwikkelaars hoeven uiteraard niet voor HTML, CSS en JavaScript te kiezen. Zo wordt ook C++ nog gewoon ondersteund. En in bepaalde gevallen is die taal zelfs een betere keus. One of our main focus areas for Visual Studio 11 was to make sure that we have a very good story for C++ on Windows 8. That includes being able to target the Windows Runtime. That includes the XAML UI framework that you've heard about at the Build conference. From C++, you should be able to target every feature of Windows 8 that you want to access. In addition to that, one of our most important things was to make sure that developers are able to use standard C++ code, native C++ code in Windows 8. So your C++ application for us is an application that contains a lot of standard C++ code as well as the ability to invoke into the Windows Runtime and call Windows 8 APIs. We've added 2 kinds of ways for you to target Windows 8 and C++. One of them is using a template library that is 100% a C++ compliant template library. It's called the Windows Runtime library, WRL for short. And we also added a new set of extensions to C++ that allow you to make it very easy to target the Windows Runtime in simple way so that your code doesn't look like a lot of cascaded checks for H results, for example. What we are trying to do here at Microsoft is to make sure that
the technology that you select, the technology that you want to develop with, you're going to get great support for. So we've added great support for JavaScript, as you have seen, HTML5 and JavaScript. We've added support for using C++, and we've also seen the work that Microsoft has done on .NET. All of them are available to you. The developers should pick what they want, but for us in C++, we're all about power and performance. So we think that where it comes to getting the most fluent and the fastest, most down to the metal, speaking to the hardware applications, C++ is obviously the best choice for that. But it's really up to the developer. Whatever they're comfortable with and makes sense for application is what they should use. They will get the support from our tools. I think one of the most important things for us in C++ is that we're going to continue to be a language that supports as much of the standard as possible, as well as a language that generates code that is fastest to run. So that's one of the things that we really care about. So if you look on the standard side, we're adding some more support for C++ 11, and some of that is coming in Visual Studio 11, and some of that is going to come right after that, and some of that is already supported in Visual Studio 2010. And on the generating faster code front, one of our goals is that every time that you upgrade with our compiler, that your code runs faster. So for example, in the latest release, we do automatic parallelization of your code, and we also use the vector registers in CPUs so that your code runs significantly faster. We also make it possible for you to use something called C++ AMP, C++ AMP. It stands for Accelerated Massive Parallelism, but AMP is just easier to pronounce. And AMP actually allows you to use GPU code to compile for the GPU so that you can perform some calculations on the GPU instead of the CPU. And that just makes some classes of applications an order of magnitude faster. So C++ is going to always be the way to make it easiest for you to leverage the most out of your hardware in that way. So if you want to go for speed, you have to choose C++, basically. C++ is certainly one of the best ways to write performant applications.